Hier is nog maar één bierke naam. Of nog even dat praatje maken met die vrienden. Ien ze die maar oerhellen om nog even te blijven. Maar Do was vannacht net te let naar huis. Stapst op die fiets en een minuut later bist op het verkeerde moment op het verkeerde plak. Hoe reist al dit? Dit is mijn paardje, hè? Is het niet een paardje? Oké. Nou, dit is net te missen. Nee, dit is zeker net te missen. Nee. Maar dat is de bedoeling, hè? Ja. En hoe belangrijk is dan zijn plakje van die? Ja, heel belangrijk. Hey, ik ga er dan heen en dan ga ik hele gesprekken met hem. Vertel ik van wat er gebeurd is. Ik stier ook wel eens even van, nou, ik heb deze dag net zo vol te vertellen, dus dan ben we gauw klaar. Maar ik heen dat zijn zuster zwanger was en zijn broer die kreeg een liedje. En nou, dan vertel ik hem van alles. Dan praat ik echt met hem op die manier. Ik weet wel dat ik geen antwoord weer waarom krijg, maar dat is mijn idee dat ik hem op een hichte hou van wat hier bij u nou gebeurt. Had je net het gevoel dat er soms weer om praat? Nou, ik ga je wollen stien en dan is het rot waar. En dan denk ik eigenlijk van, wat doe je hier? Het is koud, vies, rot waar. En dan begint de zinnen in één keer te schieten. En dan zeg ik even van, dank u wel even. Dat is wel mooi. Ja. Dan heb ik het idee van, hij doet dat even van hem. Het is 19 juni 2005. De 20-jarige Oeltje Popma uit Watten is met zijn maten op een squorrefeest. Oeltje is een levensgenieter. Een sociale jongen die het altijd en overal libben in de brouwerij brengt. Maar werd hij normaal op feestjes het lucht uitdocht, gaat hij joen op tijd naar huis. Hij wilde namelijk de volgende morgen krees en fris bijstaan, als hij zijn vriendin in haas van de boord helpt. Maar wilst zijn maten nog volop feest vieren, gaat het een paar 100 meter verderop verschrikkelijk mis. Bij het oerstekken van de dik tussen Gariep en Jennewoud sjocht Oeltje een auto oer de holle. De automobilist kan hem net meer ontwijken. In het begin kwam ik hier elke dag. Ja, ik had toen ze hem zei van mem komt elke dag bij die deel. Dat heb ik hem beloofd. En belofte maar schuld, hè. Zo voel ik het. Iedereen woe mij ervan afbrengen, maar die zei van doe je, dat goed net. En maar ik heb hem beloofd. Dus ik ga je de eerste misschien een uur, 2 ben ik hier elke dag heen gefietst. En kost dat wel? Nee. Ik ging hier al heen en dan had al mijn gevoel van het hartzakketje in de magen. En ik ging hier soms naar Raderwijk dan dat je kamer weer. Dus toen op een gegeven moment toen ben ik op 2 keer de wieks oerstapt. En ik kom hier nog wagens en sneus kom ik hier. Verste prik. Verste prik. Ik kon het in het begin absoluut net dat ik het verschoorde. Dat moest echt op waasje en op sneun. En nu ben ik zo vier dat ik denk van, als ik waasje echt net kan, dan verschool ik het net taasje. Maar dat kon in het begin absoluut net. Dat was echt een must. Ik moest hier heen. Ik
moest je weten. Wat is dit voor kost, Hinke? Dit is de kast en daar zitten alle oeltjes in kleren in. Hast alle kleren wassen? Nee, ik ga het als inzetten, laten zodat het erin zit. En ik kan het dan net om je hart verkrijgen om het voor te doen. Als ik het voor doe, dan is het voorheen, dan ga ik het net weer. Ik kan het net weer waarom krijgen. En de kast zit dus net in het paard, dus ik heb mijn teaser aan en die zei van dan laten we hem staan. Misschien komt het hier nog eens dat ik al zei van jongens, nou is het mooi geweest en nu pak ik het in en doe ik het voort, maar nou nog net. En het is echt net zo dat ik in een kast elke week zit en ik pak er wat uit en ik druk het even in de neus, want ik mag hem even roken. Dat is het echt net. Ik heb net een tik of zo, maar ja, ik kan het net voortdoen. Naast het gemis van oeltje viel ik bij Hinke nog een orenpine. Pine die ik bij orennijbesteen al eerder viel ha. Ik weet nog wel dat de oeltjes toen de snijders thuis kwamen en de manjes zegt de meesten naar het werk reden in auto's en de meesten die fietsen die we delen en die praten en die laken en daar kon ik mij volle verstaan net bij. Ik denk nog mijn machine hoe die wij er in de stront zitten en je ging gewoon weer, dat kent er net. Je moet de krijgen zuus, je moet ik in de stront zitten en je moet ik googelen en letter loopt dat wel weer bij en dan snapt het wel, maar op dat stuit ik snapte er niks van. Ik denk, je moet al je thuis blijven, je moet ik op de bank zitten hier gewoon. Want wij hoort dat ik. Ik vond dat zo apart. Want ik heb ook gesprekken met mijn oren nabestaan en die zeggen dan, wat er dan gebeurt in zo'n dorp, dan weten sommige mensen in het dorp heel net hoe ze mij eens omgaan moeten. Hier is toch duidelijk les van. Ja. Wij hadden heel erg gewoon dat we vielden dat we op een eilandje zitten. En de meesten gingen links en rechts van ons voorbij, maar die konden net bij ons komen. Of die woonden net bij ons komen. Zo. Wat worden net? Nou, dat denk ik dat ze... Ja, want de hoest net te vragen van de hoeders net de vraag te stellen van hoe is het bij hem? Want het is gewoon kut. Kleer uit. Dus die vraag kon je wel uitslaan. Nou, en maar wat mag dan zeggen? Hoe mag dan het gesprek instappen? En dat is... Ik snap, aan de ene kant snap ik dat wel. Ik denk, ja, nou hast er ervaring mee. Maar ik denk om zo'n gesprek in te stappen van... Ja, wat moet ik zeggen aan zeggen? Maar ik had er wel eens heel erg verlet van. Want ik denk van jongens, er is net om je heen en wat praat mij mee. En dan hoorde het echt net door oeltje te gaan. Maar het mag ik wel over het waar. Of wat je in het waar gebeurd is. Of wat anders, maar... Of een hand op schouder? Ja. Maar praat alsjeblieft met mij. En nu is het wel weer beter, maar ik giet de laatst net naar Mathies hoor. Ik zei, het is wel beter worden, maar ik zei, volgens mij is die 100% die we toen hier, is er nog net weer. En ik weet net dat het ooit weer wel komt. En waarom weet ik net, maar ik vind zelf dat wij toch, nou iets, wij staan nog oors in de samenleving. Ja, als ik vroeger naar de winkel fietste, ik wie een yellow bewijs. Want dan moest met die praten, en dan moest die praten. En die kwam zien, daar even staan, daar even, bij die staan. En dan fietste ik naar de winkel en die de boodschap met een weer thuis. Dus dat gevoel weer in één keer voort? Dat weer in één keer voort. Is dat een verwiet? Nou, weet ik net. Ik denk dat het gewoon, kijk wat was al zeiden, van heel moeilijk om een opening te vinden om iets in te zeggen. Ik ga ze geen verwiet maken. Ik vond het wel heel verdrietig. Ik was er wel heel verdrietig van. Dat ik denk van, oh jongens, spreek me alsjeblieft hoor. En ze hoeven niet altijd door roltje te praten. Daar zit ik heus net op te wachten. We kunnen gewoon hoe het waar houden, horen dingen. En, Maar praat alsjeblieft weer. Ja. En we staan ook een gelukkige mensen. Daar word ik weer gelukkig van. Dat ik denk van, shit. We budgetten toch nog wel wat. We jaren erbij. We jaren er weer bij, ja. Dat is dan niet een soort van advies voor de mensen. Ja, nou, bij deze. Ja.
Ha jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.